Tussen 1914 en 1918 werd voedsel snel schaars. Dus geen volle boodschappentassen. Mijn naam is Annie en ik woon in Utrecht. En nu mijn man Jan is gemobiliseerd en in het leger zit, moet ik als vrouw alleen echt alle zeilen bijzetten om voldoende eten op tafel te krijgen voor mijn 4 kinderen. Kijk, er is misschien geen oorlog in Nederland, maar het is wel bar en boos. Ik bedoel, er is nauwelijks voldoende voedsel voor iedereen. En om voedsel te produceren heb je, net als in jullie tijd, allemaal producten nodig uit andere landen. Zoals bijvoorbeeld kunstmest voor op de velden of broodgranen uit Amerika. En nou lees ik in de krant dat de Noordzee één groot mijnenveld is, waardoor dus al onze handelsschepen gevaar lopen. Lieve meisjes, halen jullie eventjes die goedkope gemeentevis bij de kiosk op het plein? Ja, hier zijn de bonnen. En vergeet het witbrood niet. Ja, moeder. Ja, moeder. Ja, hier in Utrecht betekent de schaarste dat alles met bonnen moet worden gekocht. Ik hoop maar dat die rij niet al te lang is en dat ze binnen een paar uur terug zijn, want dan kan ik nog koken bij daglicht. En dat scheelt weer petroleum voor de lamp. Kijk, ik kook met meerdere pannen op elkaar, want dat scheelt weer kooltjes. Daar is de postbode. Misschien wel met een briefkaart voor me van Jan. Ah, ik mis hem zo. Ja, of van mijn broer Geert. Ja, die is ook gemobiliseerd. Ja, en weet je van wie ik ook al heel lang niks gehoord heb? Van mijn nichtje, Maria. En die werkt als dienstmeid op kasteel Amerongen. Ah, ik ben heel benieuwd trouwens of ze daar ook zo'n last hebben van die schaarste. Of zal het wel meevallen bij die rijke familie Bentinck?